Kees, hoe was het in de kleedkamer net? Ja, grafstemming zoals je dat dan zegt. Kun je het verklaren dat je verliest? Dat kun je natuurlijk wel verklaren, want Twente is een goede ploeg. Maar dat het zo loopt? Nee, dat is niet te verklaren. Dat is gewoon... Wij kunnen vandaag ons... Maar ik heb me eigenlijk niet voorgenomen om niet veel olie op het vuur te gooien nu. Want het was gewoon een hele slechte prestatie van ons. En dat kun je niet goed praten. Ja, niet te veel olie op het vuur gooien. We zien toch allemaal dat er mensen zijn die gewoon niet meedoen als jullie de bal verliezen? Ja goed, ik ga hier niet voor de camera teamgenoten afvallen. Dat sowieso niet. Maar, je hoeft geen namen te noemen? Nee, maar ik zeg dat het een hele slechte prestatie was vandaag. En dat is niet te accepteren. Dat is gewoon, zo is het gewoon. Dus ja, je moet niet, vind ik in deze situatie, deze ploeg heeft een hoop klappen gehad dit seizoen. En vaak ook ongelukkig. En vandaag hebben we onszelf, hebben elkaar in de steek gelaten, zo kun je dat zeggen. Maar dan moet je de ploeg niet nog verder kapot maken, zeg maar, vind ik. Hoe moeilijk is het dan om nog iets positiefs te zien? Nu? Nee, vandaag is er niks positiefs te zien. Je moet nu na vandaag moet je gewoon verder. En over 2 weken is er een hele belangrijke wedstrijd tegen Groningen. En dat klinkt misschien gek, maar daar ben ik van overtuigd dat we daar een resultaat gaan halen. Ja, waar haal je dat vandaan dan? Want vorige week tegen AZ bijvoorbeeld is er goed gevochten, is er een punt gehaald. De trainer zei vooraf een positieve stemming de afgelopen week. Ja, als je dan zo voetbalt. Ja, dat begrijp ik ook niet. Dat goede gevoel is nu weg, lijkt me. Het goede gevoel is weg, dat kun je wel stellen, ja, dat klopt. Wat nu? Ja, kijk, hier hoef je ook niet heel lang over te praten, vind ik. Want het was gewoon dramatisch, dat weet iedereen. En iedereen heeft ook de kans om straks zich te revancheren. En zo gaat het in voetbal. Dus over 2 weken weer een wedstrijd. En ik denk niet dat we hier te makkelijk overheen stappen, maar over 2 weken moet je scherp zijn. Ja, maar slecht voetballen kan een keer. Alleen als de wil om te werken en te verdedigen er niet is, ja, dat is geen kruid tegen gewassen, toch? Ja, dat klopt. Dat zie je vandaag. Dan ga je gewoon kansloos ten onder. Geloof je er nog in? Ik geloof er wel in. Zolang er nog kansen zijn, geloof ik erin. Alleen ik weet wel dat het heel moeilijk is. En wat ik al zei, deze ploeg heeft een hoop klappen gehad. En het wordt alleen maar moeilijker. Maar zolang er kansen zijn, geloof ik erin. Maar zo sta ik er altijd in. Klinkt niet heel overtuigend. Ik kan hem ook voorstellen, maar toch. Nee, maar na vandaag is het ook heel moeilijk om dat met overtuiging te zeggen dat je er nog heel veel geloof in hebt. Maar ik geloof er wel in, want er is nog een kans. En als je tegen Groningen wint, dan kun je zomaar weer boven NEC staan. En zo moet je er wel in staan. Want als ik hier ga zeggen dat we er niet meer in geloven, ja, dan kunnen we beter gaan stoppen. Dankjewel.